Over het wel en vooral wee bij de huidige nummer 12 van de Eredivisie praten wij met Tom Knipping, onderzoekjournalist van Voetbal International. Tom, hartelijk welkom. En ADO-watcher Jim van der Del is er ook. Tom, je bent namens VI volop in die aanstaande Chinese overname bij ADO gedoken. We gaan er dadelijk uitgebreid over praten. Maar ja of nee, gaat de deal rondkomen of niet? Voorlopig niet, want er is niet betaald. Dus nog geen deal. Oké, daarover dus later meer. Jim, wat opviel in Friesland afgelopen zaterdag was niet alleen de nederlaag, maar toch ook met name de afwezigheid van Mike van Duinen. Hij was ziek, of niet? Ik denk dat hij er goed ziek van was. Van wat? Nou, dat er een aantal biedingen zijn geweest en hij niet weg mag van ADO Den Haag. Simpelweg omdat het bedrag niet extreem hoog is in de ogen van ADO Den Haag en de vervanger niet voorhanden is. Groningen heeft een bod gedaan van 2 miljoen euro. Daarvoor mag hij niet weg, omdat ADO Den Haag voor dat geld gewoon geen goede vervanger kan vinden. Ze hebben een toezegging gedaan dat als dit bedrag in de winterstop ook geboden wordt, hij wel weg mag. Had dat 5 weken geleden geweest, dan had hij ook weggemogen. Maar het is gewoon te dicht op de transferdeadline, dus Van Duinen mag niet weg. Tenzij er straks de komende uren extreem veel geld geboden wordt. En dan moet je denken aan 3, 4, misschien wel 5 miljoen euro. En dat gaat toch niet gebeuren, Tom? Zoveel miljoen voor Mike Van Duinen? Nou ja, ik vraag me af wie er bij ADO over beslist op dit moment. Paul Beiersbergen en Mark van der Kalla. De huidige ADO-houders nog. Precies, maar voor hun is het, lijkt mij moeilijk om een keuze te maken als Wang eigenlijk op de achtergrond al op het vinkentouw zit om het over te nemen. Ja, maar je zegt net dat het niet rond is, dus dan gaan deze mannen daar nog over. Want vooralsnog is dit het geld van der Kalla. En stel je voor dat Wang helemaal niet rondkomt, dan blijft het toch de club van Mark de van der Kalla. Ja. Ja, dus maar die gaan daar nu ook over? Nee, precies. Maar Wang zou morgen natuurlijk in principe de eigenaar van ADO kunnen zijn. Dus ik neem aan dat je er wel over nadenkt bij zo'n transfer. Dat je hem dan wel raadpleegt of hij het ermee eens is of niet. Want maar, er is gewoon een principe overeenkomst. Wang heeft gezegd voor eind augustus heb ik het geld overgemaakt. En het is nu de 31ste en het geld is er niet. Dus ik snap ook wel dat Van der Kalla en Beiersbergen zeggen van wij zijn nu de baas in eigen huis en wij laten hem voor dat geld niet weggaan. Nee, maar het komt mij in ieder geval allemaal redelijk onprofessioneel over. Dat is een overname eigenlijk midden in de transferperiode continu op de achtergrond speelt. Waarbij ook eigenlijk dubieuze tussenpersonen voortdurend in de slag is met allerlei spelers. Want meneer Chun Lee, die eigenlijk door Wang ertussen is gezet om deze deal rond te maken, die, begreep ik van Stuart, heeft ook gewoon over Van Duinen gesproken bij AZ. Dan vraag ik mij af, wat is de status en wat is de functie van zo'n man precies, op basis waarvan hij dan met AZ kan gaan praten. Doet Chun Lee dat gewoon op eigen titel? Heeft hij daar de opdracht van Wang? Heeft hij daar de opdracht van ADO? Het is voor mij allemaal een beetje vaag, eerlijk gezegd. Nou, daarom komen we zo meteen nog wel eventjes uitgebreid over te spreken. Jim, in Friesland ging er eigenlijk wel meer mis, hè? Behalve die 3 tegentreffers. Ja, klopt. Wat mij opviel was met name het probleem taalbarrière, wat nu echt goed zichtbaar was. Kanon was een centrale verdediger naast Zuiverloon. Je zag een aantal keer dat Meijers hem wilde coachen. Maar hoe doe je dat als je geen Frans spreekt? Ja, dat was het probleem tussen Kanon, tussen Hansen en Kanon, tussen Kanon en Meijers. En dus zag je voor het eerst dat de taalbarrière echt een probleem is bij ADO Den Haag. Nee, Kanon had het moeilijk in de communicatie met Meijers. De tegenstander van Meijers kwam naar binnen, die hemmen ging aan de buitenkant. En daar hadden ze in het begin wel wat moeite mee. We hebben het daarna omgezet met Jansen met name aan die kant. En toen ging het wel wat beter. Scheelt het dan dat je Timothy de Rijk hebt die dan ook Frans kan praten? Zie je dan ook Kanon beter worden? Ja, kijk, Kanon had ook moeite met lijn houden. Die stond soms 4-5 meter erachter. En dat scheelt. Dat was Henk Vreeser na afloop van de verloren wedstrijd in Friesland. Goed, terug naar Van Duinen. AZ wil hem hebben, je zei het al, Groningen wilde hem hebben. Clubs komen er maar niet uit. Gaan wij niet te maken krijgen met een spits bij ADO Den Haag die met de pest in zijn lijf voor ADO Den Haag gaat voetballen? Nou, hij heeft gewoon met volle verstand natuurlijk een contract getekend bij ADO Den Haag. En wat dat betreft denk ik niet dat hij nu heel ontevreden bij ADO gaat. Ze hebben wel met hem gesproken de afgelopen dagen om dit ook uit te leggen. Van het bedrag is aardig wat geboden is, maar ja, begrijp ons ook. Wij hebben geen adequate vervanger, dus we laten hier niet gaan. En dat is volgens mij gewoon heel logisch ook. En ja, dan moet je gewoon professioneel zijn en doorgaan. Het goed recht van de club lijkt me. Ja, laat hem nou weggaan voor 2 miljoen. Dan zeg je over 4 weken als de vervanger tegenvalt, ja, maar je moet voor zo'n jongen 4, 5 miljoen vragen, weet je. Dus wat dat betreft begrijp ik het wel wat ADO Den Haag doet. De vraag is of er nog wat gebeuren gaat rondom Mike van Duinen. Daarover spraken wij met de huidige aandeelhouder Mark van der Kalla. Want voor Mike is concreet heel veel belangstelling. Nou, het is natuurlijk fantastisch voor Mike en voor de club. Maar ik zeg het is nu wel gewoon te laat voor ons om daarop te kunnen schakelen. Dus volgens mij gaat er nu niets meer gebeuren. Zo gaat dus Mike van Duinen bij ADO Den Haag blijven. En wordt dit de selectie waarmee in ieder geval het komend half jaar ingegaan moet worden? Is deze selectie goed genoeg?
Vraag 1, nee, want Buwalda is naar VVV. Vraag 2, keepers ja, verdedigers ja, middenveld ja, voorin vind ik het wat dun. En daardoor kijken ze ook wel naar de buitenkantjes. Ze hoeven in principe niet voor vanavond 12 uur te handelen, want de een naar de ander laat zijn contract ontbinden. En wellicht zit daar wat bij voor ADO Den Haag. Maar zoals ik het nu zie, gaat er niks bij komen voor 12 uur. Want het budget is op sinds de komst van de Rijk. Ja. Het vroegtijdig uitvallen van Gianni Zuiverloon afgelopen zaterdag in Friesland zorgde ervoor dat Timothy de Rijk veel eerder zijn rentree maakte dan dat een ieder had gedacht. De Rijk, hij is weer terug bij de club waar hij altijd van gehouden heeft. Een contract voor 2 jaar met een optie voor nog een jaar. Hij heeft er lang op moeten wachten, maar mag zich dan eindelijk officieel speler van ADO Den Haag noemen. Ja, normaal gezien was het iets sneller allemaal gegaan. Maar ik ben toch blij natuurlijk dat het allemaal rond is gekomen. Timothy de Rijk begint aan zijn tweede periode bij ADO Den Haag. Eerder speelde hij van 2009 tot 2011 in Den Haag. Ik heb het gemist en wat ik net zei, ik heb daar nog veel aan gedacht zeg maar, om sowieso terug te komen. En vandaag is de dag dat het zover is. De Belg vertrok in de zomer van 2011 als een van de sterkhouders van het succesvolle ADO Den Haag. Dat 7,5 ton voor hem kreeg. De eerste 2 jaar heb ik 60 wedstrijden gespeeld. Dat is ook niet niks natuurlijk bij PSV. Natuurlijk niet op het niveau dat je zelf graag wilde. En eigenlijk een beetje stilgestaan in progressie. Alhoewel dat je natuurlijk ook goede wedstrijden hebt gespeeld. Maar niet eigenlijk uitgehaald hebt wat je graag wilde. En daarna hebben we gekozen voor Utrecht. De periode in Utrecht wordt geen succes voor de Rijk. Hij botst met trainer Jan Wouters en komt al snel op de reservebank te zitten. Nou ja, ik denk als het op deze manier verder gaat, zeg maar, dat het weinig zin heeft om nog lang te blijven. Je bent hier niet gekomen voor op de bank te zitten, dus dan moet er verder gekeken worden. Zou je dan naar Den Haag komen? Den Haag is altijd mooi geweest voor mij en is altijd goed geweest, dus dat zal nooit veranderen. De 27-jarige Belg heeft inmiddels zijn eerste wedstrijd alweer gespeeld en moet met zijn ervaring een belangrijke speler in het eerste elftal van Henk Vreese worden. Hij zal, zoals heel veel oude spelers dat doen, nog vaak aan de jonge jongens vertellen hoe mooi het succesvolle seizoen 2010-2011 was. We wonnen dat jaar 2 keer tegen Ajax en het was een fantastische tijd. We hebben, behalve ik denk tegen Twente niet, hebben we alles van de topploegen gewonnen. Dus dat was fantastisch en laat ons hopen dat we... Het wat ooit nog in de buurt daarmee komt. Tot nu toe heeft de Rijk zijn sportieve hoogtepunten beleefd in Den Haag. Ik heb het altijd naar mijn zin gehad en ook anderhalve maand geleden toen ik het gesprek met de trainer aanging, had ik al besloten om naar hier te gaan. En het is natuurlijk spijtig wat ik net ook zei dat het even heeft geduurd, maar uiteindelijk ben je er toch en dat is het belangrijkste. Timothy de Rijk is terug in Den Haag en waarschijnlijk zijn handelsmerk ook. Succes de komende maanden, de komende jaren hier en dat je maar veel je tong uit mag steken. Ja precies, dat is wel de bedoeling. Timothy de Rijk, misschien wel de laatste versterking tot nu toe. Tom Knipping, de overname van ADO Den Haag is aanstaande, maar het geld vanuit China van United Fansen is nog altijd niet binnen, ondanks dat het nieuws van eind juni is en het nu begin september is. Een paar jaar geleden werd Vitesse overgenomen, ook door een buitenlandse partij. En daar is het eigenlijk sindsdien een organisatorische chaos geworden. Is dat iets wat ook bij ADO dreigt? Dat is wel altijd een gevaar bij een buitenlandse overname. Bij Vitesse werd eigenlijk in 2010 hetzelfde gezegd als bij ADO. We worden geen handelshuis en we worden geen satellietclub. Werd destijds gezegd door de directie in de Raad van Commissarissen. Nou, de toekomst, of dan het heden, heeft wel anders bewezen. Nou, inmiddels is het dus het tegendeel gebleken. Dus dat risico loop je wel altijd bij een overname. Er werd toen ook gezegd, er was toen net als Chun Li nu bij ADO ook een tussenpersoon betrokken bij Vitesse. Dat was toen Marcel Ham. Die maakte de deal rond voor Jordania met de oude aandeelhouder. Die zou verder geen functie krijgen bij de club, maar die heeft er vervolgens wel 4 jaar rondgelopen. Heeft zich met allerlei transfers bemoeid en die eist nu ruim 6 miljoen euro van Vitesse. Dus natuurlijk wel zaak om heel goed duidelijk afspraken te maken wat de functie van zo'n tussenpersoon nu eigenlijk is. Het lijkt erop dat meneer Chun Li, nu Maarten Fontijn de directeur is, dat zijn rol wel uitgespeeld is, toch? Nou ja, daar lijkt het op, ja. Maar bij Vitesse werd destijds ook gezegd van Ham, die gaat verder geen functie bekleden. En achteraf bleek het tegendeel, dus dat zal zich moeten uitwijzen. Hij gaat naar de achtergrond, hè? Dat heeft Fontijn ook al gezegd. Fontijn spreekt overigens Chinees, dus dat is ook een directe lijn naar Wang. Iets wat daarvoor niet zo was. Over Maarten Fontijn, de nieuwe directeur van ADO Den Haag, gesproken. Wij spraken hem over het feit, hoe komt het toch dat het geld vanuit China nog altijd niet binnen is?
Ik zou zo zeggen, de contracten zijn gesloten op notarieel op 17 juli. En daarna is er een periode van 38 werkdagen, dus dat is zo'n 6 tot 8 weken, waar de betalingen moeten gaan plaatsvinden. Daar zijn termijnen aan verbonden en als die termijnen worden gerealiseerd, dan is er niks aan de hand. En als de termijnen niet worden gerealiseerd, dan wordt daar interest geheven. Dus in die periode zitten wij nu tussen zeg maar, eind van deze week en de komende twee weken, dat het geld zal moeten worden overgemaakt. Nou, ik had wel gedacht dat het er zou zijn, hè? Want de prijs wordt nu hoger die hij moet betalen. Dus hij heeft destijds gezegd, ik denk wel dat ik voor eind augustus dat betaald kan hebben. Hè? Maar dat heeft te maken met de Chinese overheid. Daar moet toestemming komen om dat geld het land uit te krijgen. Nou, daar staat 38 dagen voor. Die termijn is nog niet voorbij, dat is nog twee weken. Maar zelf had hij ingeschat dat hij dat eerder zou kunnen regelen. Dus dat is hem blijkbaar niet gelukt. Dus ja, daar was ik wel een beetje teleurgesteld van. Maar dan, ik ga er voorlopig vanuit dat het over twee weken wel goed komt. Hij gaat er voorlopig vanuit dat het over twee weken wel goed komt. Ik vind het allemaal niet overtuigend. Nee, ik ook niet. En wat Van der Kalle zegt, daar heb ik ook wel mijn vraagtekens over of mijn vragen bij. Hij zegt de prijs die Wang nu gaat betalen is hoger. Ja, dat zit hem in de boetes en de rentes. Die moeten worden betaald. Ja, precies. Want afhankelijk is gezegd dat hij voor 30 of 31 augustus, geloof ik, 12 uur zou gaan betalen. Nou, dat is dus niet gelukt. Dat betekent dat meneer Wang een boeterente moet gaan betalen. En dan begin je eigenlijk al met een 1-0 achterstand, want de eerste afspraak is dus al niet nagekomen. Aanvankelijk werd half juni gezegd, het gaat 1 tot 2 maanden duren voordat het rond is. Dat was geloof ik 16 of 17 juli dat de gemeente ook helemaal akkoord was. Toen werd gezegd eind augustus. Nu is het eind augustus en dan is het weer half september. Ja, de fout zit hem in 4 tot 6 weken werden 38 werkdagen. En dat is iets wat Fontijn heel duidelijk gecommuniceerd heeft bij zijn aanstelling. En daarvoor was dat een beetje schimmig. Dus nu blijkt, als je dan 38 werkdagen boven die 17 juli doet, dat je dan eigenlijk op half september uitkomt. Ja, wat Van der Kalle zegt is wel interessant. Hij zegt de prijs van Wang wordt nu hoger. Dus ik denk dat hij doelt op de boeterente die aanvankelijk vandaag zou ingaan. En dat is ook heel vreemd. Voor hem, hè? Dat is ook heel vreemd, want als Wang de club graag wil hebben, dan of je had al betaald, of je had even met ADO overlegd van god, het komt iets later en dit is de reden. Ja, of meneer Wang kijkt niet op een eurotje meer of minder. Dat kan natuurlijk ook. Ja, dat zou ook nog kunnen, maar dat lijkt me sterk. Ja. Want ik heb niet de indruk dat hij miljardair is. Nee. We gaan ons even terug naar het interview dat we hadden met Maarten Fontijn. Want ja, wat zijn nu zijn plannen met de club? Wat zijn de doelstellingen bijvoorbeeld met ADO? ADO die staat nu op de middenpositie, zeg maar even. Staan ze al de laatste 4-5 jaar staan ze in de middenpositie. Ik denk dat je nu moet gaan richten van, kun je een stap maken naar top 5, top 6? Kun je dat gaan doen? Op welke termijn? Nou, binnen nu een 3 jaar. En ik bedoel niet één keertje een vijfde plaats, maar gewoon op een gezonde basis. En daar praat ik nog helemaal niet over Europees voetbal. Dan moet je nog gewoon niet. Dat komt vanzelf als je goed presteert. Realistisch? Nou ja, ik vind het altijd een beetje domme uitspraken. Oh. Ja, over zoveel jaar bij de top 5. Het wordt heel druk bij de top 5. Want volgens mij zijn er al 8 of 9 clubs die daar inmiddels bij willen horen. Ja, maar Chun Lee, de tussenpersoon, die zegt wel, ook in een interview met Omroep West de afgelopen week, van ja, ADO kan heel veel geld gaan verdienen in China. Nou, begrotingen van 30 miljoen worden overgesproken. Ik zou niet te veel waarde hechten aan de woorden van Chun Lee. Dat is inmiddels wel een beetje bekend natuurlijk. Die worden door veel mensen in twijfel getrokken. En B, de eerste euro moet nog steeds overgemaakt worden voor de overname van de club. En daarna moet je dan toe naar een begroting van 25 à 30 miljoen euro om mee te kunnen gaan doen op Europees voetbal. Kijk, Vitesse die zou in 2 jaar geloof ik kampioen worden. Die zouden nu in de Champions League moeten spelen inmiddels. En die spelen niet eens Europees voetbal. Dus je schept daarmee eigenlijk alleen maar een hoop verwachtingen bij de achterban. Is het een fout geweest om Chun Lee als tussenpersoon aan te stellen? Ja, dat is geloof ik de keuze van Wang geweest, als ik het goed heb. Maar ik vind het geen sterke tussenpersoon, nee. Gewoon omdat er veel mensen zijn die eigenlijk met hetzelfde verhaal de hele tijd komen. Dat die eigenlijk gouden bergen belooft die vervolgens niet waargemaakt worden. Hij heeft ook met de gemeente gesproken. Hè. De gemeente heeft ook gevraagd om garanties, om de precieze plannen met ADO. Die zijn eigenlijk ook alleen afgegaan op het woord van Chun Lee. Dus het is eigenlijk nog een beetje vaag wat meneer Wang met de club van plan is. Kijk, meneer Wang is natuurlijk niet meneer Chun Lee. Dus Wang kan misschien best wel een hele goede investeerder zijn. Alleen van de meneer die ertussen heeft gezet, ben ik niet echt onder de indruk. Maar goed, Chun Lee, ja, die heeft uiteindelijk de deal gedaan in Nederland. Die duikt op het ereterras van ADO. Die is in de slag met spelers. Heeft met de gemeente gesproken over ADO. Die heeft met Van der Kalle-Beiersbergen gesproken. Die heeft volgens mij ook getolkt in het gesprek tussen Wang en Van der Kalle-Beiersbergen. Dus ja, hij is gewoon de dealmaker.
bij de aandelenoverdracht de ADO United Fansen. Dus het lijkt me logisch dat je daar als media dan kritisch naar kijkt. Een van de vele verhalen die je de ronde doet over Chun Li is dat hij het businessplan over het opzetten van een voetbalschool voor Chinezen in Nederland zou hebben gepikt van een zakenman, Rudy Deten uit Gelderland. Deten weet dat dit plan nu wordt gebruikt bij ADO en heeft een rechtszaak aangespannen tegen Chun Li en waarschuwde Mark van der Kallen voor de praktijken van Chun Li. Hij zegt toen te zijn bedreigd door Van der Kallen. En toen zei Van der Kallen ook, nou, als je dat gaat doen, de media, dan beschaam je ADO. En dat is juist het laatste wat ik wil. Maar dan krijg je 500 hooligans op je dak. En toen liet hij een persbericht zien met de kop. Die ging met name over ADO. Dat ADO betrokken was in één grote misleiding. Ik zeg, daar zitten wij natuurlijk niet op te wachten. Je moet niet de naam van ADO in discrediet gaan brengen. Omdat jij een probleem zegt te hebben met meneer Chun Li. Ik zeg, ga naar dat advocaat toe, leg het aan de rechter voor en zie dan je gelijk te krijgen. Maar wij als ADO hebben er niets mee te maken. Nou, toen heb ik gezegd, dan, als jij ADO in discrediet brengt, dat accepteren wij niet, geen probleem met mij, dat willen wij natuurlijk niet. Maar pas ook op, straks heb je ook nog een discussie met 500 supporters. Want wij zitten niet op te wachten dat jij de naam van ADO door het slijk gaat halen. Dat is gebeurd. Maar een bedreiging is natuurlijk pertinente onzin. Oké, dat lijkt dus een storm in een glas water. Maar al met al, jongens, ja, de communicatie had wat transparanter en prettiger gekund, toch? Rondom deze overname. Ja, veel beter. We gaan het volgen, ook hier bij Omroep West. Jim, wel bedankt. Heb je nog wat toevoegen? Ja, financieel gaat het goed met ADO Den Haag. Feyenoord in de Europa League poolfase, daar pakt ADO geld van. Stond in het contract van Immers. En ze hopen in Den Haag dat Thierry mogelijk naar Ajax gaat. Want dan pakken ze nog een klein beetje geld van de transfersom. Kijk eens aan. Jim van der Zaal, wel bedankt. Tom Knipping, jij ook bedankt voor je bijdrage vandaag hier. Graag tot een volgende keer.